Afgelopen zaterdag vond in Café de Kroen in Mechelen de cd-uitreiking plaats van het Mechels Vocaal Ensemble. Op de cd een overzicht van 700 optredens, zowel klassiek als modern komt aan bod. Neben de zangers strooien op het dameskwartet uit Viele. Voorzitter Piet Lindelauf reikte de cd uit aan een drietal lui die veel betekend hebben voor de totstandkoming van de cd. Dirigent Jos Bekkers, vaste begeleidster Augustina Boshouwers en Robert Loze van Milestone Studios. Jos, officieel is de cd aanbieden. Dat is dus wel een poster van het jubileumconcert overigens ook zo'n cd-presentatie die ik metgenomen heb. Alsjeblieft. Maar ik hoor ook hier aan uw stuk gekomen en dat er ook een prachtig resultaat komt. Hartstikke bedankt. En bij deze, zo zeggen, Robert, du bist von Milestone Studios. Ich kenne Milestone alleen maar van de carnavalsmuziek. En nu MVI, wie komt dat? Nou, die opvatting is natuurlijk bij heel veel lui zo, maar we maken niet alleen carnavalsmuziek, we zijn met heel veel dingen bezig. Maar dit wordt een leuk uitstapje, via familierelaties komt ze een bij en ja, dit wordt echt leuk om te doen. Met andere verenigingen dit idee hand van ons een keer een cd op te nemen, die kennen we dicht terecht nemen gaan. In principe kan iedereen bij ons terecht en of dat nu van heavy metal of tot koormuziek is, in principe kennen we alles aan, we hebben grote ruimtes, dus we kunnen ook met een harmonie kunnen ze bij ons tegenwoordig in de studio terecht. Dus ja, we staan open voor alle ideeën.